Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we reportages zien zat in de ren variëren in het programma Van het Gewest tot Gewest zien binnen op de landelijke televisie. We brengen ze nou regionaal weer waarom. En het gaat ook over regionale onderwerpen, want het gaat altijd over Friesland. Bij Gelieks jongens hebben we het even over de Schotaners-atlas. Hij leidt hier varus op tafel bij Johan van der Zee, die het in de tijd in 1960 daar een reportage maakt uit, want de nieuwe Schotaners-atlas kwam uit. En hij hem als journalisten al eens aan denken kregen? Ja, en dat is een prachtig verhaal. Want er was een persconferentie en ik had er nooit zo'n soort journalisten bij elkaar jongen in Friesland. Want iedereen, daar waren ze uitdeeld. En dus iedereen kreeg zo'n boek. Ik ga hem ook nog altijd. En het mooie was dat Sipke Dijkstra, dat wie de boekhandelaar, en mij uit Jouwer, de Friese Academie en de Tille die het together. En die zei op een bepaald moment louter kranten. En dan stier je dagelijks een journalist op. En toen staat er erachter is al naar de haatredactie verstuurd. Dus die kregen net in. De bolzette kranten en alles kreeg een boek. Het is een prachtig mooi boek. En ik had nog, en het shirt er nog altijd prachtig. Ja, geweldig. Ja. Nou zullen we even zien hoe er makkelijk wordt. Een reportage van 2 april 1960 in Van Gewest tot Gewest. De atlas, waarvan in 1718 slechts 142 exemplaren gedrukt werden, kost nu al gauw 1500 gulden. Neptunus met de drietand, steeds weer in de aanval op de zeedijken, valt in het oog op het pompeuze titelblad. Verder zijn opvallend de landmeting in het centrum en een typisch Fries zadeldaktorentje naast een vulkaan. Friesland is lange tijd verdeeld geweest in 3 goen: Oostergo, Westergo en de 7 wouden. De 3 delen van de provincie staan in een afzonderlijke kleur, afgebeeld op de eerste kaart van de atlas. Het is de enige kaart in kleur. Alle volgende van de 30 rietenijen zijn in zwart-wit. Dominique Kalman, wat zijn de motieven geweest om opdracht te geven deze atlas te maken? Het grote motief is geweest een atlas te bieden die inderdaad genoemd mocht worden als een van de beste. Holland, daar keek Friesland altijd een beetje met schrik en met angst naar. Holland had iets, dus moest Friesland ook wat hebben. Je zou kunnen zeggen, we hadden behoefte aan een statussymbool. Maar het tweede motief was, er waren al een paar atlassen. Een kroniek van Winsemius, professor in Franeker, was in 1622 gekomen en daar was een kaart aan verbonden. Er was in 1664 een beschrijving van de heerlijkheid van Friesland gekomen. Ook die bevatte kaarten, veel meer dan Winsemius. Maar nog Winsemius, nog deze beschrijvingen van Schotanus bevredigden de mensen. Schotanus, zegt u. Dezelfde Schotanus als... Nee, dat is de vader. Dit is Christianus Zanus, professor eerst in het Grieks en dan in de kerkgeschiedenis in Franeker. Maar met een grote belangstelling ook voor de Friese historie. Hij was trouwens ook de opvolger van die Winsemius als Friese historieschrijver. Hij was de man dus die zich met een grote liefde aan dat werk had gegeven. Maar hij had niet voldoende, niet de meest geschikte hulp. Wanneer u de kaarten bekijkt, dan ziet u dat daar verschillende keren iets onder staat. Dat erop wijst dat hij verschillende helpers heeft gehad. Onder andere een Haakma en een Gravius. Maar die het werk eigenlijk niet goed verstonden. En hij wist dat zijn zoon, de maker dus van deze atlas, Bernardus Schotanus, die een medische opleiding had gehad, maar ook een landmeetkundige, dat die er wel geschikt voor was. En zo is mee door hem, doordat hij een bijzonder goede naam had bij de Staten, die zoon tenslotte de man geworden die die atlas gemaakt heeft. En wat voor man was dat? Het was een medicus. Hij heeft ook de medische praktijk in Leeuwarden beoefend. Maar zoals dat vaak voorkomt met een hobby speciaal voor het kaartmaken. Hij heeft praktisch een hele leven daaraan gewijd.
Is arm ook gestorven, is er dus beslist niet rijk van geworden. Maar een hartstocht die opvalt, die heeft hij gekend en die heeft hij helemaal gegeven aan die kaartmaakkunde. Hoe lang is deze Schotanus met die atlas bezig geweest? Je moet natuurlijk denken, het is een heel kalme tijd en daarom hoeft het u niet te verwonderen als ik zeg jaren, een kleine 20 jaar namelijk. 1662 krijgt hij de opdracht, 82 krijgt hij de opdracht en in 1698 is de eerste atlas, dat is dus deze niet, maar de voorganger hiervan, voltooid. Bij moderne kaarten staat de nauwkeurige weergave van de feitelijke toestand voorop. Bij de kaarten van de 17e en de 18e eeuw werd aan de sier zeker evenveel zorg besteed. De meeste versieringen in de Schotanus-atlassen zijn van de bekende Amsterdamse graveurs Jan en Caspar Luyken. Het gereedschap van de landmeters komt voor op sommige illustraties, zoals hier het schietlood. De landmeter met zijn landmeterstok en met een meetketting. Een ingewikkelder meetapparaat was het astrolabium, waarmee onder andere hoeken tussen observatiepunten gemeten kunnen worden. Dankzij de gedetailleerdheid, dankzij de grote schaal waarop deze provincie is afgebeeld, behoort ze tot het beste wat in die tijd in Europa gemaakt werd. Behalve de polderkaarten van Holland zijn er in Nederland voor die tijd geen provinciekaarten of districtkaarten verschenen op een dergelijke grote schaal. Iedereen die zal blij zijn dat er een facsimile-atlas gekomen is, omdat daarmee die betrekkelijk zeldzame originele uitgave in een groot aantal exemplaren verspreid is geworden. Vroeger was het niet nodig om een zo groot aantal exemplaren van deze atlas te drukken, omdat het aantal personen wat zich die hoge prijs kon veroorloven klein was. Tegenwoordig zijn er velen die, zowel particulieren als studerenden, die zich voor dit werk interesseren. En die kunnen dankzij die facsimile-uitgave nu over de beste informatie over de historische geografie van Friesland in die tijd beschikken. Bij drukkerij Miedema in Leeuwarden zijn de kaarten van de Schotanus-atlas gefacsimilieerd. De oude kaarten werden er stuk voor stuk gefotografeerd, want facsimiliëren is het langs fotografische weg maken van reproducties. Het grote voordeel van facsimile-uitgaven is dat ze veel goedkoper zijn dan het origineel en dus zonder veel risico te gebruiken. De facsimile-uitgave van de Schotanus-atlas bijvoorbeeld kost ruim 100 gulden. Na behandeling in de donkere kamer komt dit negatief tevoorschijn. Hier de controle van het raster op het negatief. Als de kaart gedrukt is, kan men aan het raster zien of men met een echte, dan wel met een facsimile-kaart te maken heeft. Dit negatief moet gekopieerd worden op een aluminiumplaat. En daarom is het noodzakelijk dat hij haaks op zijn ondergrond komt te liggen. ,90% van de lucht tussen het negatief en de plaat wordt weggepompt en als een bepaalde belichtingstijd is ingesteld, wordt onder een zee van licht het beeld van het negatief overgebracht op de aluminiumplaat. Tot slot wordt de plaat ingewreven met de touche, een soort inkt, en de nu zichtbare kaart kan op de offsetpers afgedrukt worden.
Bij de firma Seithoff in Leiden is de atlas afgewerkt. In tegenstelling tot het facsimile-proces hier geen ingewikkelde technische werkwijze, maar het oude handwerk. Het innaaien, hier bijvoorbeeld. En het opplakken van het kunstleer op het karton van de band. Bij de oude atlassen verschillen de versieringen van de band per exemplaar. De facsimile-uitgave heeft op de band het wapen van Friesland, dat er bij een temperatuur van meer dan 100 graden in goud is opgestempeld. Meneer Dijkstra, toen de opdracht werd gegeven om de oude Schotanus-atlas te gaan maken, toen speelde de statuskwestie een grote rol. Heeft u als uitgever het idee dat bij de aankoop van de nieuwe facsimile-uitgave status en snobisme ook een rol spelen? Nee, volgens mij is dat een te verwaarlozen factor in dit geval. En welke factoren spelen dan wel een rol, dacht u? In de eerste plaats de wetenschapsmensen. En dan een heel belangrijke categorie, dat is de categorie van de snuipers. En wat zijn dat voor mensen? Die zou ik in het kort willen noemen amateur-historici. En dan verder nog gemeentebesturen, waterschappen, notarissen. Die hebben allemaal ingetekend op dit werk. Hoeveel zijn dat er in totaal? Momenteel een 300, dat is een heel hoog aantal voor een dergelijk werk. Zijn ze dat allemaal? Nee, er is nog een belangrijke categorie, is me gebleken. Dat zijn de mensen die momenteel nog wonen op de oude zaten, boerderijen en staten, die ook op de atlas van 1718 zo duidelijk zijn aangegeven. Zo levert vergelijking met luchtfoto's interessante overeenkomsten op. Duidelijk op deze foto het verschil tussen het nieuwere land van het beeld boven en het oude, zeer verkavelde land daaronder. De scheidingsweg blijkt volgens de kaart de oude zeedijk te zijn. Ook leveren hedendaagse luchtfoto's het bewijs van de nauwkeurigheid van kaartmaker Schotanus. Een kronkel in een paard bijvoorbeeld blijkt op de kaart precies aangegeven te zijn. Een bewijs voor de waarde van deze atlas voor geografisch-historisch werk. Minder bruikbaar voor dit werk zijn de laatste kaarten van de atlas. Ze beschrijven het voormiddeleeuwse Friesland, een beschrijving die grotendeels op fantasie berust. Ons af deze reportage over de Schotanus-atlas. Volgens mij hier meneer Kalma een microfoontje op zijn strik hing. Dat zou best kunnen, want we hadden zo'n omhingmicrofoontje met een touwtje. En dat hier erom een nekken, denk ik. Dat weer een beetje nijver die tijd. Ja. En Dominique Kalma vond het zo prachtig. Die zelf geen televisie. Maar doet dit weer de eerste keer volgens mij dat hij bij u naar voren kwam. En had letter nog vaak best. En graag, zei hij dan. Ja, die vond het wel mooi. Ja, die vond het schitterend. Ja. Zoals die atlas nou wel eens zien? Ik moet eerlijk zeggen dat ik... nee, eigenlijk net. Ik broek hem als ik Sinterklaas ben, want het is een mooi oud boek. Daar kennen een heel soort ondovers in staan. Ja. Goed. We gaan even naar Snits, naar jongetje 64 doen we hier de 150ste hutziel in Snits. Dus we hebben het zielen, we hebben het de Snitswieken, de totale mooie giet die er in Snits altijd is. Zielen, maar geen wien. Ankerklas is elke baan eenmaal. Sneekweek in Friesland. Voor de zoveelste maal weer klinkt het startsein waarop de valken, de regenboog of de finjollen het ruime sop kiezen om elkaar de wind uit de zeilen te nemen. Als het tenminste wind is. En wat dat betreft hadden de zeilers wel het een en ander te wensen tijdens deze Sneekweek, die vandaag is afgesloten. Het zeilfestijn op het Sneekermeer is vooral ook een kijkfeest. Langs de oevers van de wijde plassen vermaken de duizenden enthousiaste watersportliefhebbers zich tijdens de volle 6 zeildagen opperbest. Het was dit jaar de 30ste Sneekweek in de historie
en de 150ste hartzeildag waaruit de Sneekweek is voortgekomen. In verband met deze jubilea beleefde de Sneek een uniek historisch evenement in een reprise van het bezoek van stadhouder prins Willem V en prinses Wilhelmina, een blijde inkomste die met veel kabaal werd ingezet. Een saluutbatterij op de Sneeker Waterpoort lost 21 saluutschoten als het stadhouderlijk paar met het Friese statenjacht in de feestende zeilstad arriveert. De schoten vanaf de Waterpoort worden door het statenjacht beantwoord. Op de kade staan de schutters reeds ter verwelkoming gereed. In alle bedrijvigheid aan boord van het statenjacht raakt hier en daar natuurlijk wel eens een hoofddeksel te water. Dan kan het stadhouderlijk jacht aan de feestelijk versierde kade afmeren en kunnen hun hoogheden onder het klassiek getoonzette Wilhelmus voet aan Friese wal zetten. Terwijl het stadhouderlijk paar zich, begeleid door de magistraat van Sneek, naar de gereedstaande karossen begeeft, vaart de rest van de vloot het ceremonieel eskader door om elders in de grachten van Sneek aan te leggen. De armada bestaat uit meer dan 150 fraai opgetuigde, met vlaggen en wimpels versierde ronde- en platbodemjachten, oude schepen afkomstig uit alle delen van het land. Intussen nemen prins Willem V en prinses Wilhelmina plaats in de karos, gadegeslagen door het 1000-koppige publiek. Dan zet de stoet zich in beweging op weg naar het stadhuis van Sneek. Terwijl het stadhouderlijk paar zich naar het stadhuis laat rijden, gaan de stadsbestuurders zelf nederig te voet. Opnieuw verdringt zich de menigte als de hoge bezoekers bij het stadhuis arriveren. Een laatste groet aan het volk en dan trekken de hoge gasten zich terug in de intimiteit van het stadhuis. Een fraai schouwspel leverde 's avonds een boeiervaart door de grachten van Sneek, waarbij ter ere van de hoge bezoekers vuurwerk en Bengaals vuur werd ontstoken vanaf de verlichte schepen. Waar het allemaal om begonnen was, speelde zich gisteren af. Admiraalzijden op het Sneekermeer.
Het admiraalzeilen is een historisch gebeuren dat teruggaat tot de 12e eeuw. Schippers uit verschillende plaatsen, maar met eenzelfde reisdoel, sloten zich aaneen om op deze manier beter de aanvallen van een eventuele vijand te kunnen weerstaan. Wat men aanvankelijk deed uit nood, deed men later voor zijn plezier, en zo werd het admiraalzeilen een volksvermaak dat ook in Friesland vaak werd beoefend. Het feest werd gehouden op de verjaardag van stadhouder Willem V, die dus ook nu weer, zoveel eeuwen later, aanwezig was. Bij het admiraalzeilen varen de deelnemende schepen, in dit geval de oude boeiers, chotters en andere platbodemschuiten, voorbij aan het schip van de admiraal, welke rol was toebedeeld aan het Friese statenjacht. De bonte wirwar van schepen en zeilen op het wijde water leverde ook hier weer een uniek schouwspel op. Aan boord van het statenjacht nam de prinselijke hoogheid het saluut van de voorbijvarende schepen stijlvol in ontvangst. Na dit indrukwekkende zeilevenement, waarmee de 150ste Hartzeildag op bijzondere wijze werd herdacht, konden de deelnemende schepen allemaal veilig voor anker gaan. Een reportage over Hutseldij, de 150ste in 1964. Prachtig alle jaar. Maar Johan van Zee, en we zullen er ooit nog een keer over gaan over een reportage over de strontraces, hoe moeilijk het is om zielen goed te schendelen. Dat blijkt nou ik weer dat je dat net goed kennen. Hè? Nee, dat is moeilijk. Dat is, bij de strontraces is dat goed slagen, maar het valt net aan. Nee. Dan moest maaien en goed zien wat er gebeurt. Ja, nou is voor meesken aan de Snitswieken zie ik niks, want er zitten 1000 boordjes op die maan. Ja, dat die dan doggen. En dat show je dus ik net, en dus toeter en al en er werden binnen. Maar voor journalisten om schentelitten dat zo'n groot gegeven is, de Snitswieken, dat is ontzettend moeilijk. Dat valt zeker net aan. Nee. Ik had het in mijn tijd nooit weer dingen, de Snitswieken. Nee. Dat ben ik al een keer gebeurd. Dit wie dan ik in het pre-Johan van der CC-tijdperk bij Van Gewest dat geweest. Ja, het aardige is dat de stem bij van Ed Lautenslager. Ik doe ik nog de tekstenliers. En dat weer zo'n stem die kost dan inhieren. En hij die in de reclame, dat doe ik alweer vloeibaar dreft. En Van Gewest tot Gewest. Die combinatie kennen we nou op dit site net meer. Oké, we zijn aan het eindkamp van dit programma Gewest Friesland, waarin we reportages zijn van Gewest tot Gewest. We zijn het mij gewoon weer.